Ja, er kwam een moment in mijn leven dat ik eigenlijk niet meer zoveel met God bezig wou zijn. Ik ging mezelf afvragen van, is God er echt wel? Want ik zie hem nergens. Is het niet gewoon dikke onzin? Die periode was eigenlijk helemaal niet leuk. Dan raak je jezelf een beetje depressief. Ik ging dingen doen om mezelf beter te gaan voelen. Maar niks werkte, want er was eigenlijk een soort leegte in mij ofzo. En toen ben ik meegeweest naar de Youth Alpha een keer dat mijn zus zei van, yo Esther, dat is super vet, ga een keer mee dus. Het belangrijkste momenten waren eigenlijk wel met elkaar het eten. Dat vond ik super leuk. Dan kon je elkaar lekker leren kennen. Het was fijn om met elkaar te praten over van alles, hoe je week is geweest. En ja, daardoor maakte je gewoon een soort van familie met elkaar. Ik heb ook 2 Youth Alpha's gedaan. En de 2e Youth Alpha heb ik meer gaan inzien van, nou eigenlijk geloof ik zelf nog niet heel erg. Dus nu ga ik het een keer voor mezelf echt doen. En tijdens dat Youth Alpha kamp was er een spreker. En het waaide heel hard, dus die had zijn Bijbel neergelegd. En 3 keer kwam de Bijbel op dezelfde plek terecht, op Haggai 1. En heel toevallig had ik dat Bijbelvers ook al de dag ervoor gelezen. Ik had altijd een soort van, ja, God is heel ver weg. Alleen door die Bijbeltekst ben ik erachter gekomen dat ik een relatie met God kan hebben. Dat ik met hem kan praten, dat ik meer over hem kan weten. Dat ik hem echt een vriendschap met God kan hebben. Dat hij eigenlijk best wel heel awesome is.